Ja. En die komt nog uit, hoe heet het nog? Eelde. Assen. Nee. Assen. Assen, ja. En zo, hier in Amsterdam. Ja. Buurt Dingesweg. Al die spullen wat wij dus verzameld hebben in die jaren. Ja, het wat. Iedereen, alle dingen die het wel zei ze van, ja, dat is geweldig. Dat hebben we daar gekocht en dat hebben we daar gekocht. Ik kom ook nooit bij een winkel of zo. Zoiets vind ik niks aan. Nee. Had maar het oude spullen. Dat het wat, ik weet niet. Ik ben er helemaal aan verslaafd. Ja. En genieten je hem hier nou ook nog van je gewot? Sjuggen je hem het nog? Ervaar je hem het nog zo? Als we jongens dus op bed gaan, Gaan gaan we hier zitten en we sjoggen wel even. Ja, we genieten elke dag ervan. Net zo dat je de hele kast leeg hebt of zo. Maar ja, je geniet er gewoon van. En dat we dus naar de melkweg binnen en we hebben gekocht. Dan komt er op de tafel te staan en dan besjoeg je dat en dat is toch wel mooi. Nou, ja. Maken we direct schoon. Ja, en misschien dat je direct een huis zetten. En dan moet de woord met woord moeten we uit. En waar hel je hem dat oude gewot aan? Nou, het meeste is nou bij de rommelmarkten. Bij de vlooienmarkten en dat soort dingen. En kan het misschien ook zo wezen dat dat oudere gewot, dat je dan weer even waarom in de tijd gaat of zo? Nou, dat zit er wel in natuurlijk. Wij vinden die oude films en zo vinden we ook prachtig. Dus ja, het zit er wel in natuurlijk. Wij zorgen nooit bij nieuwe spullen. Als we naar de melk gaan, dan zie je gewoon al het spul op. En nieuwe spullen hoeven we net.